Hoi. Hoi. Wat bestond aan? De takken van huis Beppe en huis Beppe zien Katijn. Die ziet vol, dus een huiscontainer die ziet nog net helemaal vol. Dus daar kan nog wel wat in. Huisboerderij, boetennes, aardappelboerderij. En wij verkeerpen riappels, siepels en graan. Oké. En kist jij net op het werk? Ja, daar kan ik ook wel even ontwerken. Ja, maar Joert net. Joert best even voor Beppe dwaande. Ja. En Beppe zei, Doop is nog net zo oud dan mij, dus dan kist het nog wel even doen. In de vakantie hier gaat het eigenlijk wel druk. Ja? Ja. Waar mooi dan? Nou, hij helpen. Dan moeten we leeshokje. Dan moest de riappels lezen, de alle kluten, loof, eruit. Ja, en ja, verkeerde riappels, verrotte riappels, met de eruit. Ja. En is dat wel leuk? Jawel, Ja, want was later letten we al bij die huiswerkje? jawel, Ja? ja. Wat vies is zo leuk aan dan? En trekrieden en heftruckrieden en zo. En wat is het vierde dan, Joert? Ja, hij helpen en ja, nog één Beb helpen denk ik. Maar iets anders. Ja. Net maar in de iPad. Nee. Nee? Ik ga er wel in, maar daar zit ik haast nooit achter. Nee? Nee. Gewoon lekker boeten. Ja. Mijn broertje heet Doeke Bart. Ja, die zit nu bij Beppe achter een laptop. Oké. Die wil net mij helpen. Nee. Hij heeft lekker lui op een laptop. Dat is meer van het werk. Ja. Maar hij is eigenlijk jonger dan mij. Oké. En ik heb nog een broertje, die is nog maar draaien. Oh. Ja. Maar die helpt hij ook al in het leeshok. Ja? Ja. Ja, en de werkers had het vaak druk. Maar snijds en sneunds, dan ben de werkers vrij. Maar sneunds, dan werkt hij het wel even. Maar snijds net. Oké. Dan is hij het echt helemaal vrij. Dan kan hij wat warm met je. Ja. Hij zit dan wel achter de computer of... Maar snijds dan zit ik wel achter de tablet. Oké. Maar dan heb ik niks te doen. Nu is er dan ook niks te doen, want hij net een klusje van me had. Ja. Dus ja, dan is het snijden. Is dat dan wel een leuke dag? Ja hoor. Oké, dat wel. Ja. Maar dan je weg vaak naar bed om even een bakje thee te halen.